Tros tot 6, de middagshow. Dames en heren, bij ons in de studio de Nederpop All-Stars. Komt ook eens gewoon een hele band binnenvallen ook. Het is niet normaal dit. Ik vind het fantastisch. Laten we even voor mensen, want er is ook tv, mensen die nou denken van wie zijn dat allemaal? Even een rondje doen. Wie gaan jullie om de beurt voorstellen? Is dat leuk? Ja, dat kunnen we doen. Ja, doe maar even. We hebben alleen wel iemand die op een soort verhoging zit, dus dat wordt lastig. Maar dan moet je even roepen. Hè? Moet je hem even optillen. We hebben vandaag voor jullie op Cargon en op drums Luc de Bruin. Luc de Bruin. Yay! Van Allerliefste. We hebben op basgitaar hebben wij Robert Kramers, ook van Allerliefste. Yay! We hebben op accordeon, en we hebben dat ook op toetsen natuurlijk, maar dat speelt hij vandaag niet. Hier in de studio, vanavond wel in het theater, hebben we Marco Hoogland. Hallo, wow. Ik ben Marco. Hallo Marco. Ook van Allerliefste. En dan hebben we van Het Goede Doel, hebben we op gitaar hebben we Sander van Herk. Sander van Herk. Sandertje. En we hebben op zang hebben we Stefan. Maar die... Ja, die kennen jullie eigenlijk nergens van. Nee. Ik had hem aan de telefoon. En ik denk van ik zei Stefan, waar zou men jou nou van kunnen kennen? Ja, lastig hè? Stefan, waar kennen we jou van? Nergens van. Nee, nou. Van Lingo. Nee, ik denk nergens van. Als je een musical fan bent, misschien wel. Maar daarbuiten niemand. Ik vind je stem een klein beetje lijken op Richard Kemper. Oké. Vind ik. Ik hoor je nou zo relaxed praten. Aan de telefoon is toch anders? Ja, maar bij mij verder... Ik vind het een beetje op Richard lijken. Maar ja? Ja. Nou, je bent in ieder geval bewapend met een mooie stem. Dankjewel. Hey, de kogel. Wapend. Nou, prima. De Nederpop All-Stars. Mannen, even, want er is een single op dit moment van jullie uit. Nog eentje. De laatste. Ja. Maar eerst even, want jullie toeren langs de theaters. Er wordt vet opgetreden in heel het land. De Nederpop All-Stars, hoe is dat nou eigenlijk begonnen? Wie heeft dat bedacht? Nou ja, als ik het dan even mag vertellen. Het je was toch aan het woord. Dus, ja, nee, maar ik moet altijd dezelfde natuurlijk. Maar, Luc is er volgens mij met het idee gekomen. En die heeft een aantal mensen bij elkaar gehaald. En dat zie je nu hier. En wat we eigenlijk doen is elk jaar gaan we naar het theater toe. Dan nemen we 2 gasten mee uit de Nederpop. 2 grootheden uit de Nederpop. En dit jaar is dat Erik Meesie en Henk Temming. Ja, waar zijn ze? Ja, die staan nog in de file, want het is niet te vinden hier. Oké, ga je toch uit. Ik heb je een hele uitgebreide routebeschrijving gestuurd. Ja, dat is ook zo. Nee, maar die zijn straks in het theater erbij. Ja. En zo wisselen we af. En dan doen we met z'n 5 eigenlijk nog optredens buiten het theater. En maken we ook eigen muziek. Vandaar dat zei je net al. Dus, ja, maar dan los, wat dat leeft, het Goede Doel, Allerliefste, zo, daar zijn jullie ook dan nog druk mee, die anderen, of niet? Nee, dat is klaar. Die zijn ermee gestopt allemaal. Ja, precies. Nou, Het is een nieuwe band. Het is puur de Nederpop All-Stars nu. Puur de Nederpop All-Stars, oké. Ja. Nou ja, goed, Allerliefste, is dat helemaal klaar? Wat vind ik dat jammer. Luc, kom eens even. Want, pak even een microfoon, hangen er genoeg. Ik heb Allerliefste, ik heb dat Stefan ook gezegd aan de telefoon van de week. Allerliefste, ik heb dat zo'n puikenband altijd gevonden. En zo sneu dat het de aandacht niet kreeg die het, vond ik, moest verdienen. Nee, maar... Wereldband, mooie platen. Ja, maar we hebben toch ook wel veel, voor ons doen, veel succes gehad. Ja, oké. Ramses Shaffi, Paul de Leeuw, Liesbeth, dat klopt. Nee, oké. Maar gewoon buiten dat, want het was Frans/Nederlandstalig allemaal, hè, wat er gemaakt werd, toch? Veelal. Dat klopt. Ja, dat vond ik vond het heel bijzonder. Bijzondere muziek. Nee, dat was het ook. Maar dit is weer, we worden allemaal iets ouder. En het is tijd voordat we allemaal neervallen. Om nog wat nieuwe dingen te doen. Ja. En daar is dit nu een gebeuren van. Want ook het Goede Doel, werd net genoemd. Ook onlangs volgens mij nog een album toch uitgebracht. Vorig jaar nog een plaat. Dus dat leeft ook. Nee, dat is dan alleen Henk en Henk, denk ik. Maar het echte Goede Doel was Henk en Sander. Ja. En die staat hier. Ja, daarom Sandertje. Goede Doel. Zit er niet meer bij. Maar Sander zit er niet bij. Maar Henk en Henk, die kunnen ook niet meer door 1 deur. Dus het is... Dat is ook klaar. Ja. Mijn god, mijn god. Ja. Het is goed dat ik jullie even tref. Dan kunnen we het daar even over hebben. Ja. Dat is mooi. Laten we het vooral hebben over de Nederpop All-Stars dan. Ja. Want er is een liedje gemaakt. Nog eentje. De laatste. En dan zit ik te denken. Als ik dat liedje... Ik heb het van de week gedraaid. Dat is een mooi nummer. Als je een vette feestavond gehad hebt. Of ergens opgetreden hebt. Om dat als laatste nummer te doen. Is dat dan het nieuwe laatste rondje van Hazes? Nou, als dat zou kunnen, dan zou dat te gek zijn natuurlijk. Ja, dan moeten we daar toch aan gaan werken. Dan moet dat toch een hit worden in dat opzicht. Daar gaan we wel voor, ja. Want Steve, dat liedje heb jij geschreven? Ja, klopt. En de inspiratie is ook dat geweest? Of waar komt die vandaan? Nou, de inspiratie komt eigenlijk van Soldaten van Oranje, waar ik in speelde. Ja, precies. Altijd een café na de voorstelling waar we nog naartoe gingen. En dan ook zeggen, je kent me nergens van.
IJdeltijd, ja. Nou, ik zei net, als je musical fan bent, dan zou het kunnen. Okay. Zou het kunnen. Maar dan gingen we altijd heen. En dan zei iemand altijd, nou, we gaan heel even. Doen we er even eentje met de jas aan. En dan gaan we weg. En daar is het eigenlijk uit voortgekomen. Ja, fantastisch, mooi nummer. Want je verwacht dan echt een feestnummer. Maar dat is het niet. Het is een mooi slot. Nee, het is niet echt een feestnummer. Nee, nou goed, dus dat gaan we zien. Dan nog even kort dan naar jouw Soldaat van Oranje. Dan hebben we in ieder geval alle leden van de band toch even nader toegelicht. Dat vind ik toch wel leuk. Hoe lang heb je in een Soldaat gezeten? 1,5 jaar. Ja, en het is de langslopende, want hij loopt nog steeds ook, hè? Ja, 9e jaar gaan ze. Ik vind het fantastisch. Ik heb hem mogen zien in Katwijk. En ik vond het alleen dat je dus gewoon zit en ineens ga je met een hele meute publiek. Schuift gewoon fantastisch. Geweldig. Ja, dat is ook te gek. Ja, dat ga je niet snel meer zien, denk ik. Nee. Nederpop All-Stars. Als je kaarten wilt checken en naar concerten van Ze Wil, want ze gaan door heel het land, dan check dat ook inderdaad even. De single gaan jullie nou niet live doen, maar jullie komen hier binnenvallen met koffers, gitaren, van alles en nog wat. Dus er wordt gewoon even live gebeukt, heb ik begrepen. Ja, we gaan een klein stukje natuurlijk, omdat we de mensen graag willen laten horen wat we dan in het theater doen. Ja. En dat zijn toch alle grote hits van de jaren 80. Ja. Dus daarvan willen we toch wel een nummer spelen. En een van de bekendste en een van de makers staat er natuurlijk ook bij. Is Vriendschap. Ja. En daar willen we wel een stukje van spelen van jou. Wil je dat nou meteen? Of moet ik jullie... Wat jij wil. Zal ik jullie proberen zo netjes mogelijk aan te kondigen? Ja, doe eens. Ja? Doe eens. Dames en heren in alle theaters van Nederland. Check het voor de laatste kaarten. De Nederpop All-Stars. U ziet en hoort ze nu live. Met Vriendschap. Als kind had ik een vriend waarmee ik alles deed. Als hij begon te vechten, dan vocht ik met hem mee. Als ik in het water sprong, dook hij erachteraan. Een mooiere vriendschap kon er in mijn ogen niet bestaan. Totdat hij verhuisde naar een andere stad. Ik heb, als ik het goed heb, nog 1 kaart van hem gehad. Eén keer trek je de conclusie. Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom. Een pakketje schroot met een dun laagje groot. Ik kreeg toen een vriendin waarmee ik alles deed. Als zij begon te zoenen, dan vreeg ik met haar mee. Als ik begon te janken, kwam ze naast me staan. Een mooiere vriendschap kon er in mijn ogen niet bestaan. Tot het moment dat ze spontaan mijn naam vergat. En bleek dat ze een ander vriendje had. Eén keer trek je de conclusie. Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom. Een pakketje schroot met een dun laagje groot. Als het gaat om geld en als het gaat om vrouwen, als het gaat om alles wat je lief hebt, wie kun je dan vertrouwen? Vriendschap is een illusie. Vriendschap is een droom. Een pakketje schroot met een dun laagje groot. Ja,
vriendschap gedaan door de Nederpop Allstars. Man, en wat een strot. En ook die mooie, de stem van Stefan, maar de mooie ondersteuning van jullie. Fantastisch. Goed, hè? Ja, klasse, man. Jullie moeten het uitbrengen. Ja, wie weet. Nee, maar zo'n soort, voor mij part zo'n theatercd'tje of zo, weet ik veel wat. Met een maar vergis je niet, wij zijn druk bezig met eigen nummers. Hè? Dus wij komen is bekend. Zeker nog een keer, als we een cd hebben, graag bij je terug. Ja, heel graag. Mag ik jullie dan nu ontzettend bedanken? Want jullie moeten terug of zoiets? Ja, we gaan zo spelen over 2 uur. Oh ja, verrek. Je moet gaan spelen. Jullie moeten soundcheck ook? Ja. Nou, ga ik jullie bedanken. Niels, Sander, Luc, Mark en Stefan. De Nederpop Allstars! En heel veel succes met alles, hè, mannen. Dankjewel. Jullie bedankt. Dankjewel.